Goedenavond. Ik kom uit het diepe België en daar hadden we vandaag een dag waarop de regen ijs werd. En zo'n dag komt er hier ook wel heel gauw. Er zijn avonden waarop kwade winden waaien en er zijn nachten waarin mensen meedogenlozer zijn dan de ergste vrieskou. Maar er zijn winters die verwarmen. En zo winternacht, daar gaan we nu in. Dankzij prachtige dichters en dankzij prachtige muziek. Muziek, die krijgen we van Dick van der Harst en zijn mensen. Ik noem ze even op. Reinier Voet, gitaar, Wim Segers, vibrafoon, Lieselot de Wilde, zang, Guy Danels, cello en Dick van der Harst, bandoneon. Jeroen van Rooij is een van die warme dichters. Ook al lijkt dat op het eerste zicht niet zo. Bij zijn debuut, een roman, De Eerste Hond in de Ruimte, had hij het over jongeren die hangen, jongeren die niet weten wat en jongeren die af en toe zichzelf kwijt zijn. In 2014 schreef hij een prachtig poëziedebuut. Niemand had er enig idee van wat er aan de hand was. En dat debuut werd meteen genomineerd voor de Buddingprijs. In zijn gedichten roept Van Rooij een prachtige, soms vreemde en altijd belemmerende sfeer op. Belemmerend in die zin dat het elk denken dat stug wil zijn belemmert. Het maakt het denken lenig wat hij doet. En dan is er Runa Svetlikova. Runa debuteerde in 2014 met een bundel Deze zachte witte kamer. Wat Runa doet is naar mensen kijken, van ze houden, ze heel dicht bij zich nemen en dan daarover schrijven waarop ze nog dichterbij komen. Ik stel u aan u voor, Jeroen van Rooij en Runa Svetlikova. Hoi. Eindelijk toestemming. Dus ik haalde adem en dacht, nou, daar gaat hij dan. U leert van ons in overvloed te gaan en harder. En dan zijn er weer die stemmen. Harde, dreunende, pijnlijke. En hij zei weer, dat kan niet. Ik heb uitslag op mijn hoofd. Steeds weer die term, infaam en object. Het gaat goed met mijn gezicht. Mijn hersenen liggen in ieder geval op mijn gezicht in het gras. Uitzicht op zee. Overal zie je die kleine stroompjes. Daarna zijn we dus gaan slapen. Met je duim in je mond speelde je pink met mijn gezicht. Gelukkig heb ik de kracht om te vechten. Ik maak geen foto's meer waar ik met mijn gezicht op sta. Terwijl ik dat zei, splitste ik mijn lippen en reikte met mijn gezicht naar het zijne. Kleed je uit, zei ze bars tegen mij. Maar één keer in de zoveel tijd krijg ik hoofdpijn en trek ik veel met mijn gezicht onder mijn oog. Uitstraling in overvloed. Maar ik zal eerst mijn verhaal vertellen. Er is slechts trek. Infaam en object. Iemand zei tegen mij dat je ook alles rauw kunt eten. Handen voor je ogen. Mijn gezicht in het gras. Uitzicht op een dak boven mijn hoofd. Jonge huid in mijn handen voelde. Hij zei weer, dat kan niet. Naijver is misschien het begin van genezing. Kleed je uit. Niet toelaten, diep inademen. Jonge huid in mijn handen voelde. Daarna zijn we dus gaan slapen. Was de zomer voorbij? Ik heb gewoon met mijn gezicht in een bebloed shirt van iemand anders zitten huilen. Niet toelaten, diep inademen. Gelukkig heb ik de kracht om te vechten. Even waande ik me weer Henrietta, dat kleine meisje. Nu, 10 jaar later, lig ik met mijn gezicht naar het zijne.
jonge huid in mijn handen. Dat kan niet. Geen foto meer waar mijn gezicht op staat. Na die prachtige inleiding doe ik alles extra teder op de een of andere manier. Ik weet niet of jullie het in de gaten hebben, ik wel. Was het net? Als je valt, als we elke val als een zeepbel koesteren, dan leer je wegvliegen. De foetus realiseerde zijn houding door de stenen op elkaar te stapelen en pakte die fles af en dronk de fles leeg en zei, nu is alles ontsmet. Ik was haar en ontsmet haar, waarin een dikke rode kat van een balkon op de trambaan viel en ik besefte dat ik nooit slaap en droom van vernieuwing, omdat het zo veilig en hygiënisch is en toch vol van romantiek en hartstocht. Grote bron van wonderen, dwing mij tot een nieuwe dag. Ik til mijn rokken samen, aanvaard Judas gemeende excuses. Je liep over een heuvelkant, een bepaalde helling. Ik hield ervan dezelfde geur op mijn huid te houden, te hebben. En het piekt een beetje, kreun je zacht. En je droomt elkaar het hortend af dat ik mezelf niet meer meester ben. Elke nacht dat je dat gebeurt, alleen maar achteraf. Moet je even zoeken en dan ga je denken, misschien kan ik dit even volkletsen. Dan vind je gedichten en denk je, nou, weer 2 seconden verpest. Cleethorpes Lincolnshire. Het logo van de bar van Cleethorpes Lincolnshire is gebaseerd op een standbeeld. Ik herinner me Itterby, Oel en Thransco. We zagen een groot sferisch object met een glasachtig voorkomen. Het schoof voor de zon. Rustverstoorders riepen het na. Onze tong is van aardewerk en onze schoenen zitten vol zand. We drinken water uit een plastic bak om onze zolen te sparen. Neem ons mee. Onze genitaliën zullen bloeien als nooit tevoren en onze metastase zal hard, kort en dicht zijn. Waarin ik Henrietta Lakes genas. Zaad was zwart, het enige product dat uit de dekens kwam. Een arm in de holte was overgegaan in een vage trilling. Elke keer, en toen ik naar buiten keek, zag ik de zon vecht haar strijd tegen de donkerste wolken voor slaap en droom en vernieuwing. Ik denk niet graag. Jij droomt liever dat je genezen was, waarna je door een bed van glasscherven en hete kolen werd gerold. Ik zie dat de stukjes glas niet meer mooi doorzichtig zijn, maar het drong niet echt tot me door. Even leek het in de ochtend goed te gaan. Je was een knielende vrouw. Je had een gouden hoofd met zilveren borst en schouders, buik en heupen van brons, benen van ijzer, precies zoals je wou. Figuur van een wegvluchtende duivel. Ik stond op een meter tegenover je, terwijl de urine en het haar je glasscherven in mijn rug staken. Ik verlies mijn tanden, net als in je vorige droom. Ik weet vrij zeker dat er een paar woorden in dat gedicht staan die ik van Hugo Claus gestolen heb, maar ik weet niet meer welke het zijn. Dit heet De jongen met de lekkende laars. Ik herinner me de stoepen en het schoongeveegd trottoir. Zoek elkaar op, ga buiten de stad wonen terwijl ik elkaar verkracht, tot je handen uitvallen of ergens de weg kwijtraken en zwanger raak je me aan met je handen. Je zwelt op en fietst langs het kanaal naar huis. De bomen aan de oever en de zon schuift voor de bladerkronen omdat niemand hem tegenhoudt. In het dorp
vloeit het bronwater door de straten, vallen de laatste achterblijvers af, de handjes langer los dan anders. Een processie, de IJskerman in Dundalk. 4 geestelijke gehandicapten nemen bus 10 naar het werk. Bruidsmodewinkel, de etalagepoppen kijken hierna. Een wikkel van een mars in de goot. Rotonde, nieuwe appartementen, fontein, kerk, Aldi en de bakker met vakantie, met daarvoor de Voddenkar. Dankjewel. Blinde vrouw, geloof te kunnen zien, maar was liever blind, omdat ze vindt dat kijken brandt. Blinde vrouw volgt de evidente weg, drijft 2 handen voor zich uit om dreigende kansen te slopen. 'S Nachts geeft ze elke toevalligheid betekenis. 'S Ochtends vergeet ze dat die betekenis door haar gegeven is. Vrouw zingt goedkope liedjes en citeert dure filosofen in een donker dat ze deelt met jou. Een wij, bij gebrek aan beter. Levenslang, in deze tijd, dit hoofd, dit lijf. Vliegangst is het scherpste protest tegen CO2. Thuisblijven en pissen in de bombak. Gedistilleerd drinken tegen waterschaarste, 1 schepje rijst per dag. Kluizenaar met wilde haren wist het. Stilzitten is de beste bescherming tegen pijn. Blijf binnen. Blijf binnen. Isolatie is het beste antwoord op hitte, kou, geluidsoverlast en information overload. Keuzeverlamming wordt lifestyle. Gelukkig is een leven niet groter dan het blikveld van een oude kat die zich oppervlakkig ademend steeds kleiner oprolt tot ze in zichzelf verdwijnt. Kluizenaar vergist zich. Een lichaam kan niet bewegen. Altijd pompt er iets in rond. Verlangen. Verlangen. En lucht. Sterven is stilstand, is sterven, maar zelfs na het zwijgen van de pompen, het verteren van de cellen, het verkleuren van de huid, zelfs binnen het dode lijf is er geen stilstand. Sterrenstof werd kind, werd kluizenaar, wordt sterrenstof. Wordt opgevreten, meegedragen, laat los, waait verder van de kern. Maar waait, beweegt. Ik werd gevraagd om gedichten uit mijn bundel te zoeken die iets te maken hadden met duister of licht. Ik vond meer licht, hoewel de meeste gedichten waar licht in zat, dan toch wel een beetje over duister bleken te gaan. Maar ik heb ook wat nieuwe dingen bij. Waar de woorden licht of duister niet inkomen, maar die toch wel heel erg gaan over... Dit is een heel awkward move. Over licht versus duister. En daar ga ik er 2 van doen en dan ga ik gewoon terug verder met de bundel, want in principe zouden ze er wel in passen en toch ook weer niet. Eiland van echt.
Wij werden niet aangelegd, maar barsten naakt ons wezen in. Laat ons niet schrikken van de wereld nu wij zo open liggen. Laat ons kijken. Koffie drinken terwijl leven, dood en al wat banaal is ons zicht binnendrijft. Laat ons niet ten onder gaan aan verre voorgekoude angsten. Laat ons vooral dichter blijven en doen waarmee we niks bereiken, behalve misschien morgen. Laat ons de nieuwste en de oudste buren groeten, af en toe afval rapen, ons te veel verdelen, de kikker van de weg afhalen, oproer kraaien op een marktplein en zoenen. Tot minstens één voorbijganger glimlacht. Laat ons een eiland van echt zijn, in een zee diarree. Je zegt, zullen we vertrekken? Ik zeg, ik wil niet moeizaam stappen als monsterlijke kinderen, één voet op de stoeprand, één voet in de goot. Je zegt, we kunnen rijden. Ik zeg, in alles op wielen ligt ons sporen verscholen. Je zegt, we vliegen. Ik zeg, elk vliegtuig wacht de crash. We blijven thuis, zeg jij. Ik zeg, in elk huis zetelt vervallen, in elk land waakt een oorlog, in elk lied een valse noot, in elke felle ster een supernova. Jij zegt, maar mensen. Ik zeg, in elk mens huist een monster. Jij zegt, in elk monster een mens we kunnen houden. Ik zeg, in liefde loert pijn. Jij zegt, er zijn geen zekerheden. Dat zeg jij, zeg ik. Ik durf als jij mijn hand vasthoudt, zeg jij, dan durf ik ook. En nu moet ik weer een awkward move doen. Over poëzie en wat die betekent. We lezen cerebrale lichtvervuiling, straatverlichting op een volle wereld, fotonen springen van dit, zwart op wit botsen met de donkere kant. Het duurt niet meer dan 150 milliseconden om een woord, welk woord? Dit woord? Woord? Te lezen. Elke lijn van elke letter past perfect in elke cortex. Betekenis wordt in ons brein gebrand. Maar poëzie doet niets gebeuren, zei iemand die wist dat hij loog nog voor dit gedicht op scan. Slim verbonden hersendelen deed oplichten. Zelfs analoog zijn wij binair. Nu de grote verhalen werden doodverklaard, wint al het kleins aan waarde. Woorden blijven tellen. In contracten, wetten, aan grenzen. Op alledaags papier wordt er ordinair gestorven bij gebrek aan de juiste stempel. Alleen poëzie doet gelukkig niets gebeuren.
Zo'n mooie manier om het donker te begroeten. Als we dat allemaal zouden kunnen. Maar jullie kunnen dat allemaal. Want als ik naar jullie kijk, dan zie ik eigenlijk een prachtig orkest in stilte spelen. Er zijn hier drie bijzondere mensen die een apart klein orkestje vormen. Drie genomineerden voor de VSB Poëzieprijs die binnenkort wordt uitgereikt. En het zijn geen concurrenten. Het zijn eigenlijk vrienden. Al heeft ieder zijn eigen stem. Als je de titels van de bundels die bekroond zijn, of bekroond zijn, ja, eigenlijk zijn ze al voor een deel mentaal bekroond, maar die zouden kunnen winnen, naast elkaar zet, dan zie je het al. Het was wat was, zelf en wij zijn evenwijdig. Ik heb het over drie dichters. De eerste daarvan is Geert van Nistendaal, de tweede is Pieter Boksma en de derde Maud van Houwaard. Geert van Nistendaal begon zijn carrière in het openbare leven als nieuwslezer. Ook dat kan een vorm van poëzie zijn. Maar steeds meer ging hij dieper in op wat hij eigenlijk te zeggen had. En dat waren zijn eigen gedachten die hij dan ging formuleren. In essays gebeurde dat, in poëzie gebeurde dat, in romans. Wie trouwens weinig van België weet en daar heel graag meer zou over willen weten, moet zeker het Belgisch Labyrinth eens lezen. Al is dat een werk dat al bijna 20 jaar oud was, altijd blijft het relevant. Want, wat is zo, van 1989. Dus ik zie Geert van Nistendaal is ook een zeer correct mens. Ik zie hem knikken dat het niet juist is, maar ik zeg het in brede termen.
Geert van Nistendaal is zijn tijd ver vooruit. Hij heeft een bundel geschreven en samen met zijn dochter, die tekenaar is dat een stripverhaal geworden over de liefde tussen een economiestudente en een politiek vluchteling. En nu, dit jaar, is hij genomineerd voor die VSB Poëzieprijs met een bundel die heet Het Was Wat Was. Pieter Postma. Hij debuteerde in 1984, dus dat is al meer dan 30 jaar geleden. En dat deed hij met een bundel in eigen beheer, Virus, Virus. Daarna ging hij een beweging oprichten, de Maximale, een groep dichters die vond dat er wat meer of op een andere manier lawaai gemaakt mocht worden in de poëziekunst. En dan heeft hij na zijn romans en tussendoor nog prachtige bundels geschreven. En de grootste verstilling kregen de bundels die hij schreef na de dood van zijn vrouw. En toch waren het niet alleen maar rouwgedichten. Hij is iemand, Pieter Postma, die een vrouw kan verzinnen. En dat brengt tot leven. In zijn bundel zelf verwoordt hij wat dat is, rouw. Maar ook hoe het in iemand doorwerkt en hoe het soms sterker maakt. En die bundel zelf is ook genomineerd voor de VSB Poëzieprijs. En dan is er Maud van Houwaard. Wat zij soms doet, lijkt op het eerste zicht vreemd. Bijvoorbeeld naast soldaten in een Belgische Brusselse straat gaan staan en daar heel, heel stil bij blijven en daar de mensen ook nog eens verstild van laten worden. Of aan iedereen heel eenvoudige dingen vragen op straat, dat laten filmen en dat blijkt gewoon televisiepoëzie. Zij vindt nieuwe vormen uit. Ook is zij best wel humoristisch. Dat kan ze. Het is een soort van stand-up comedian, stand-up poetry, comedian, stand-up poetry drama. Ze kan het allemaal. En ze geeft daarbij les aan een hele reeks beginnende en opkomende dichters in Antwerpen. Met haar tweede dichtbundel, Wij zijn evenwijdig, is zij dan ook weer genomineerd voor de VSB Poëzieprijs. Wie er ook wint, het doet er niet toe. We zijn blij dat we hier ze drie met z'n drieën te samen hebben. Zo vormen ze een soort van orkest. Luister met aandacht. Wees welkom. Het eerste gedicht is voor Ankie Krog, Zuid-Afrikaanse dichteres, prachtig, strijdster tegen apartheid, prachtig, een soort witte heks die ik zeer bewonder. Mijn erf verkilt, het eerste vlies op plassen, wind trekt aan, de wolken scheuren, vlagen hagelduiken, zwart in tegenlicht, valt op straat en struiken wit. Van welke heks zou dit het teken zijn? Een vrachtwagen sluipt nader, kruipt voorbij, vervaagt, gesmoorde vloeken. Een huif van heiligheid verbergt de schuur, de hagedoorn, het hek, de grote kruinen. De kraaien laten snode plannen varen, beschutsel hoopt zich op. Geduld, geduld. Hier binnen ruil de schemering de dingen, het zoutvat voor een zwam, de keukenkast, een oude vrouw die rouwt. Verzet geen voet, er gaat een afgrond in de tegelvloer. De velden in de verte zijn niet meer, de muren zakken zien de ogen weg. Zoek op en tel de vrienden die ons resten. Kool, wortel, ossenstaart, een pot met vet, de dekens, borstrok, brandewijn. Zij zijn trawanten in dit jaargetij. De teken verstenen in de heg, de waterratten verglazen in de put. De moestuin is een dodenhuis, dakloze kerk, de boomgaard.
Wij, kameraden, stoken kettersvuur, geen vijand durft te naderen. Ons beschermt een hoog bestuur van noordenwind en neerslag. De kookpot borrelt. Laat de damp een muur van bloemen verven op de ramen. Zo is het goed. Zo is het. En dan een gedicht waarvan u zult zeggen, het is in het Vlaams, niks van waar. Het duidt het Brabantse dialect van de omstreken van Brussel aan. En dat is het. En dat is helemaal anders dan het dialect van Maud of dan het Limburgs dialect. Totaal anders. Het Brabants. Maar het is geen echt dialect, want dat zou ontoegankelijk zijn voor u. Het gedicht heet Ingrid. Onze Willy, allee, dat is mijn man. Die is nog een garage aan het bouwen ginderachter. En in dat gat van het terras hier, daar zou ik een struikje willen zetten. Ik weet ook nog niet waar dan mijn tuinkabouterkers moeten komen. Nu staan die daar maar in een hoek, zolang dat ons garage nog niet gereed is. Hij doet er niet aan voor te lassen tijd. Dat komt, dat is zijn werk. Het is altijd werken, werken bij de bank. Gij werkt u nog eens een attack, gij, zeg ik altijd. Het is crisis, Ingrid, zegt hem dan. Als ik niet werk als zot, staat daar direct een jonge gast gereed die minder kost. Wat, zeg ik? 10, mijn kind. 10 van die gasten. En ik vlieg aan een dop. Niks aan te doen. Is dat soms wat je wilt? Allee, kom, stil. Nog wat geduld. Ik zal maar beter voortdoen. Het zal een schoon garage zijn. En dop betekent werkloze steun. En dan een dinggedicht, Laadbord. Ik zei dat tegen een Nederlander en die zei... Oh ja, een pallet, maar een pallet is een klein stukje hout, zoals we weten. Hij bedoelde een pallet. Waarom de Nederlanders altijd Engelse woorden gebruiken, is mij een raadsel. Maar goed, laadbord, wat je in iedere magazijn vindt en zo. Alles zal ik dragen op dit hout. 11 planken... 9 blokken, altijd eender. Eender het aantal spijkers, volgestouwd. Fles, plastic, blik, kartonnen doos, krimpfolie. Alles moet vroeg of laat worden versjouwd. Daar is de vorkheftruck. Als hij mij grijpt en optilt en mijn last mij wordt ontnomen... raakt mij de pluisbouw van mijn lichtste dromen. En tot slot een gedicht dat ik 15 jaar geleden geschreven heb. Met een motto van Jan Slauerhof, u wel bekend. Verlangen steeds, verliezen toch uit een eerlijk zeemansgraf. Zij voeren naar de poorten van de hemel. De nacht beloofde alles. Achter sterren een gouden lichtplas, luxueus vermorst. Zij dreven over wateren van vergeten. Hun weg was lang geweest. Als zand hun dorst, hun reis een raadsel als een mensenleven. Het einde kwam nabij. De laatste veerman had zware tol geëist. De laatste branding zou hen verheffen tot het paradijs. Waar zijn zij heen? Waar zijn zij aangeland? Hoe stil zijn zwarte vrouwen op een strand? Dank u. Goedenavond. Ik ga 3 gedichten doen uit deze bundel. Ik begin met het eerste gedicht. Dat heet Ontwakend zelfportret. Ik schreef het de dag
dat ik naar mijn nieuwe uitgeverij ging, De Bezig Bij, waar ik voor het eerst een bundel uit ging geven, na veel uitgegeven te hebben bij Prometheus. Ik ging daar die dag naartoe om het contract te tekenen voor deze bundel. En het beschrijft eigenlijk een ritje in de tram van het Amsterdamse Koningsplein naar het Museumplein. En bij dat Museumplein zit deze uitgeverij, De Bezig Bij. Ik heb het opgedragen aan Remco Kampert. Ontwakend zelfportret. Terwijl ik de tram instapte, dacht ik aan de zee. Maar al wat er ruiste, wat er aan golven brak, stak aan een draadje in de meeste oren om mij heen. En laten we ter stede maar niet spreken van de geuren. Toch was het een prachtdag. De zon verscheen boven de Herengracht, die licht begon te geven. De mooiste meisjes fietsten blozend door de kateloze ochtend en nergens een hinderlaag. Ik spoorde rustig voort. Ik leefde op omdat ik dacht dat ik het verplicht was aan mijn omgekomen liefde. Men zit vast aan iets waarin men ging geloven, al betwijfelt men dat minstens even sterk. Hoop en vrees, een koppig koppel dat elkaar nooit loslaat. Maar ik spoorde rustig voort, langs regel na stillere regel, hopend op de volgende, vrezende dat die niet kwam, al hoeveel jaar. Museumplein, ik moest eruit en alles klopte weer. Ik stak schuin over het gras naar mijn nieuwe uitgeefhuis. Het vers was bijna af. Een merel zong brutaal op het Amerikaanse consulaat. Dit was de dag. Ik keek omhoog. Ja, dit was de dag. Het volgende gedicht heet... Het zijn allemaal zelfportretten. Zoals u misschien al merkt, want het volgende heet ook... Zelfportret als vieze oude man. En ja, eigenlijk als je het gedicht leest, er komt een minderjarig meisje in voor. Zijn dus alle mannen van boven de 18 horen tot die categorie vieze oude man. Maar ik ga hem gewoon voorlezen. De hoogste vorm van schoonheid is de ontluikende. Zo werd weer eens bewezen door het meisje voor mij in de rij bij Albert Heijn. Ze was een jaar of 16 en droeg geen BH. De tepels van haar kleine borsten waren duidelijk te zien door de dunne stof van haar wat strakke, ogenschijnlijk vorig jaar gekochte topje. Haar heupbroek zat erg laag. En terwijl ze muntgeld uit haar zak opdiepte, trok ze hem nog wat lager en een paar centimeter los van haar onderbuik. Ik keek recht in haar roomblanke, haarloze lies. O, roomblanke, haarloze lies van een meisje. En dat gezicht ligt verbaasd en verlegen, maar ook behaagziek en toeschietelijk. Typisch dat van de maagd die al lang geen maagd meer is en in de blik van mannen zich ontwaken voelt tot felle lust. Jij bent het levende gedicht, dacht ik. Alleen het vers waaraan geschreven wordt, kan zich met jou meten. Bij ieder woord ontrolt het zich immers fraaier en gerijpter, zoals ook dat lijf van jou steeds verder opzwelt tot perfectie. Daarom houdt een dichter dus van zulke jonge vrouwen. Zij doen hem denken aan het vers dat hij nog moet schrijven. Ik keek haar billen achterna en grijnsde. Het was weer gelukt. Tot slot, zelfportret als element. Ik stond te roken op een houten brug over een donker slootje. De vogels in het bos gingen tekeer alsof er elk moment iets dramatisch voor kon vallen. Maar dat klonk misschien maar zo, omdat zo'n loopbrug over water akelig symbolisch leek. Er gebeurde niets bijzonders en ik stak er nog een op. Want geduld, dat had ik wel, nu ik leefde in mijn extra tijd sinds de dood van wie mij 34 jaar had liefgehad. Ik rookte en ik wachtte en ik rookte en ik wachtte niets. Ik liep de weilanden en een diepe stilte in,
al roerde zich inwendig nog een lichtgevende karper, die graag in dat blinde nat van net wilde worden uitgezet. Maar in de uitwendige, zonbeschenen werkelijkheid schreden kraaien statig tussen de grazende paarden. Schaduwen van kleine wolken jakkerden over het gras dat zo pas gemaaid was en waarvan de geur zich mengde met een milde mestlucht van de boer die in de verte met zijn gierkar langs de duinen reed, gehuld in een vlucht meeuw. Alles bij het oude dus, in eeuwige beweging stilgezet. Stond ook mijn leven stil? Was ook ik bevroren in herhaalde handeling, tijdloos onderdeel van de elementen? Want hoe oud is de wind, het klateren van water, de geur van gras en het kalme razen van de wolken? Hoe lang is men kind en blijft in zichzelf ter plekke, voor men uit avontuurlijkheid of honger verder trekt? Mijn honger was gestild, mijn zucht naar avontuur bevredigd. Ik was zelf een brug geworden tussen nu en heden. Ik had geen geschiedenis sinds zij was overleden. Ik keek in een donker oog van water dat gebroken leek en zag daarin het hare weer volstromen met licht. Dank u wel. Check, check, 1, 2, yeah. Check, check. Het is in orde. Goedenavond. Ik ga een stukje voorlezen uit het begin van mijn bundel en uit het einde van mijn bundel. Die bestaat uit 200 blokjes. Ik kan die blokjes afzonderlijk lezen, maar ik kan ook het ene blokje na het andere lezen. En in die zin kan je verdwalen in een heel onsamenhangend verhaal. Ik begin bij het begin en we starten in de metro van een grootstad ondergronds. Naast mij zit een vrouw. Ze weent en zegt, excusez-moi. Ik zeg, ce n'est pas grave. Zij zegt, si, c'est grave, vous n'en savez rien. Dat is waar, zeg ik, weet er helemaal niets van. Voilà. Ons gesprek is geen einde, geen begin. Zoals alles in een stad valt het ergens tussenin. Er grolt een handtas. Iedereen kijkt op. Een vrouw ritst een hond tevoorschijn. Rustig maar, zegt ze, mama is hier. Ze ritst nog wat verder, rijdt in het vlees van de hond. Hij jankt, rustig maar, sist zij. En de massa schreeuwt, mama is hier. Op de schoot van de wenende vrouw ligt een grote klomp deeg. Ze begint te kneden. Dat doe ik altijd, zegt ze, als alles dreigt uiteen te vallen. Hoe meer je kneedt, hoe beter het klieft. Nog voor ze haar romp over de klomp heen kan buigen, graaien vreemde handen naar het deeg. Beringde handen, klamme kinderhanden, gerimpelde handen, ook de handen van een Chinees. Hij kneedt niet, hij pulkt. De vrouw kletst hem vlak in het gezicht. Ik heb geen rimpels, fluistert ze. Het zijn de kneepjes die het leven mij gaf. De vrouw naast mij weent niet meer. Het deeg op haar schoot staat in pieken. Ik verlies haar in de massa. De metromassa die, zoals de zee, pas breekt aan het oppervlak. Pas breekt en schuimt bovengronds. Bovengronds draaien kolven maïs op een rooster. Te koop voor slechts 1 euro van Bangladesh. Met boter, zout en een servet. Dun en van het vet bijna zo doorzichtig.
dat hij het als een filter hoog kan houden tegen het felle middaglicht. Of er een man doorheen ziet lopen die een brugtorst op zijn rug, ze tussen de oevers zet van een rivier of zomaar tussen mensen op een plein. Wachten tot iemand overloopt, tot hij er 's avonds duiven onderkookt. Duiven. De poten als zeesterren. Vaalrozen. En gesperd. Ik stap. Want dan werk ik het best. Je marche quand je marche. Je marche quand je marche. Je marche quand je marche. Want dan werk ik het best. Het prangt de vraag, wat moet ik hier nu met het servet? Ik vraag het aan een agent. Ik zeg hier, dit servet is heel vettig van mijn maïskoof. En er zijn geen vuilniszakken in de buurt. Waar is de maïskoof, vraagt de agent. Hij heeft dikke enkels. Naar waarheid zeg ik, je l'ai mangé. Ik geloof u niet, zegt de agent. Een kolf knabbel je af, eet je nooit helemaal op, geef je je over. Sowieso, zeg ik, en ik steek het servet als een witte vlag in de lucht. Een duif vliegt over en grist het mee. U heeft geluk, zegt de agent. Die even zijn handboeien weegt, zoals hij misschien ook soms zijn teelballen weegt. Zonder reden, maar gewoon om even te voelen, handje vol. En dan loopt hij weg. Is het een hart dat bonkt? Of is het de cadans van een trein wat verderop? Een hart dat bonkt? Of de voetstappen van een mank op de kasseien? Een hart dat bonkt. Of dichtslaande deuren. Na echtelijke ruzies. Of zomaar. Door de tocht. Een hart dat bonkt. Of de bassen van een feest bij de buren. Is het een hart dat bonkt. Of het instemmend gehum in een gesloten mond. En ik ga eindigen met het einde van de bundel. Op het einde staan een aantal vragen. En middendeels is trouwens een lange erotische passage. Moet u de bundel maar kopen als u weet hoe dat gaat. Het hoogtepunt zit in het midden van de bundel. Maar ik eindig dus met het einde een aantal open vragen. Wat doen we met de vrouw die plots haar armen spreidde? Wilde ze me omhelzen of wees ze twee richtingen aan? Wat doen we met de schrijver die zijn boeken niet uitgaf? Want zolang de vruchten niet zijn gevallen, rotten ze niet. Wat doen we met de man op de brug? Hij tuurt in de verte en zegt, ik kan ervan meespreken. Wat doen we met de man die zichzelf met een das heeft opgeknoopt, plechtig en deftig? Met respect voor de dood. Wat doen we met het zuiden waar het verdriet niet echt lijkt, met wolken als verfrommelde papieren zakdoekjes voor tuttebellen met een moeilijk momentje? Wat doen we met de zonnebrillen, very nice, special prize? De sjaaltjes hier, very nice, special prize? En de mannen op het strand die blinken als hoogglansfolders? Wat doen we met het verkrachte meisje en de mensen die zeggen, zo mooi is ze toch niet? Wat doen we met de testikels van de kater die nu rustiger is? De verkoolde brommer en het slapeloze kind dat plots weer in de living staat. Wat doen we met zij die met hen die niets te vertellen hebben en toch op het feestje zijn? Wat doen we met de vrouw die haar vetrollen toont en zegt, kijk, dit is mijn sloppenweek. Wat doen we met de misselijke kleuter? Hij is echt heel misselijk. Wat doen we met de jongen die zijn vuisten gebald houdt alsof hij voortdurend handremmen dichttrekt? Wat doen we met de vrouw die plots achter mij staat, haar handen over mijn ogen legt en zegt,
Je kent mij van ergens. En je mag kiezen van waar. Dank u wel. Dankjewel. Nu tijd voor
Mensen die van ver gekomen zijn, speciaal om jullie te zien. Of omgekeerd. Michael Kruger is een man die altijd als motto heeft gehad: een dag zonder een gedicht is een verloren dag. Wat moet dat dan voor nachten wel niet zijn? Hij is schrijver en uitgever. Sinds een paar jaar is hij de uitgever van het bekende Duitse Karel Hanser Verlaag. En hij heeft vele Nederlandse bewonderaars. Michael Zeeman was er een van. Michael Zeeman noemde Michael Kruger een van de grootste lyrici van deze tijd. Michael Zeeman, die ook in dit festival vaak aanwezig was. En zijn poëzie, de poëzie van Michael Kruger, is vertaald door C. Snotenboom. Onder meer de bundel Voor het onweer, vertaalde Notenboom. En dan is er Adonis. Adonis is afkomstig uit Syrië, woont al een hele tijd in Parijs en is een man die de meest uiteenlopende soorten van geschriften maakt. Maar altijd komt het neer op één grote ode. De ode aan zijn taal. De ode aan dat Arabisch. De ode waarin vele dingen verweven zitten. Poëzie schrijven in deze taal, zegt hij, betekent het onzichtbare ontsluieren en de afgrond van de afwezigheid zichtbaar maken die ons van het onzichtbare scheidt. Tijdens het festival verschijnt er ook van Adonis de eerste bloemlezing van zijn werk onder de Nederlandse titel Wat blijft. En speciaal voor dit festival heeft Dick van der Harst een hele mooie compositie gemaakt. Speciaal voor winternachten zette hij 3 korte gedichten van Adonis op muziek. Dat horen jullie straks. En die gedichten worden in het Arabisch gezongen. Adonis is een beetje ziek. Dat is niet erg, want hij is moedig. Hij is hier en hij blijft hier. Maar voor een deel gaat Rodan Al-Khalidi het voorlezen van de teksten van hem overnemen. Het is omwille van de keel, het is niet omwille van jullie. Het is met alle liefde gedaan. Adonis en Michael Kruger. En good evening. I'm going to read 5 poems and the translation by C. Snotenboom is on the screen. Dichter zu Besuch. Er kommt unangemeldet, wie immer, und erzählt die Geschichte vom Fluss, der seinen Namen entgegenfließt, ihn aber nie erreicht. Ich bin der Fluss, sagt der Dichter, als hätten wir es nicht längst gewusst. Alles steckt er ein, man muss aufpassen, sein Appetit auf Dinge ist unersättlich. Was ihn an Würde erinnert oder Verehrung beansprucht, ist ihm peinlich. Dann redet er über Wasserflöhe und Schilf. 3 Tage fließt er durch unser Haus und 3 Tage schauen wir uns an, ohne zu wissen, wer wir sind. Second is ein Freund. In einem Hotel wollte er leben, am Meer, täglich mit anderen Menschen frühstücken, die ihm ihre Träume aufs Brot schmieren, während er stumm sein 4-Minuten-Ei köpft. Keine Bücher, keine Post, keine Gewissheiten. Und wenn die Putzfrau das Zimmer verlassen hat, eine Seite schreiben und rein in den Umschlag. Absender ist wieder mal nicht das Hotel.
Er starb in der Stadt, im Altenheim, die Ohren verstopft gegen schöne Worte. Seine Notizbücher und Kladden, die wir in seinem Nachlass fanden, berichten von der Freundschaft zu Schwalben und den täglichen Besuchen des Todes. Eine Seite ist der Grasnelke gewidmet, Ameria vulgaris, der Schönheit Apollt, nicht mal als Tee zu genießen. Wir hatten uns verabredet, nachts zwischen den Dörfern, unter dem abnehmenden Mond. Sie wollte ihr Pferd mitnehmen, ich schleppte den Koffer. Ich hatte mir jedes Wort überlegt. Sie sollten leicht sein, aber nicht vage, bestimmt, aber nicht zu schwer. Das Wort Liebe lernte ich auswendig, um es nicht gebrauchen zu müssen. Auf der Höhe der Zypressen, die wie Dochte in der Erde steckten, gingen wir grußlos aneinander vorbei. The next one is called Marx spricht. Marx was a German philosopher, very much known in the 19th century and now almost forgotten. Marx spricht. Manchmal, wenn es im Westen aufklart, schaue ich den glitzernden Geldflüssen zu, die schäumend über die Ufer treten und das eben noch dürre Land überschwemmen. Mich amüsiert die Diktatur des Geschwätzes, die sich als Theorie der Gesellschaft bezahlt macht, wenn ich den Nachrichten von unten glauben darf. Mir geht es gut. Manchmal sehe ich Gott. Gut erholt sieht er aus. Wir sprechen nicht ohne Witz und dialektisch erstaunlich versiert über metaphysische Fragen. Kürzlich fragte er mich nach der Ausgabe meiner gesammelten Werke, weil er sie angeblich nirgendwo auftreiben konnte. Nicht, dass ich daran glauben will, sagte er, aber es kann ja nichts schaden. Ich gab ihm ein Handexemplar, das letzte der blauen Ausgabe samt Kommentaren. Übrigens ist er gebildeter, als ich dachte. Theologie ödet ihn an. Der Dekonstruktion streut er Sand ins Getriebe. Psychoanalyse hält er für Unsinn und nimmt sie nicht in den Mund. Erstaunlich sind seine Vorurteile. Nietzsche zum Beispiel verzeiht er jede noch so törichte Wendung. Hegel dagegen kann er nicht leiden. Von seinem Projekt spricht er aus Schüchternheit nie. Bitte, sagte er kürzlich nach einem langen Blick auf die Erde, bitte halten Sie sich bereit. And the last one is called Venezianische Poetik. Ich habe oft versucht, dich zu erreichen. Aber es waren immer die falschen Türen, an die ich klopfte, die falschen Augen, die durch den Spion spähten. Und manchmal, wenn ich glaubte, dich gesehen zu haben, lebtest du in einer anderen Stadt, unter falschem Namen. So lebte ich lange in Gegenden, die dir ganz unbekannt sind, ging über Märkte, um den Becher der Rettung zu kaufen, aus dem man trinken muss, um in der Leere die Fülle zu kosten, saß in dunklen Hotelzimmern und übte Verse,
die den Wellen nachhorchten, wie so viele vor ihnen, traf Pedanten, die ihr Glück zählten, und Verschwender, die den Mund voll nahmen, wenn auf dich die Rede kam. In Venedig war ich so sicher, dass du vorbeikommst, dass ich nicht einmal aufstand vom Bett, als ich deine Schritte hörte, ihren harten Reim auf dem schlüpfrigen Pflaster. Thank you. الحلم في مهجتي تحيا معي قصة أولها أبعد من أنيبين أشم فيها من ربى موطني رائحة التفاح والياسمين كأنما حروفها فجرت من جبل صخر وماء معين يا قصة تسير بي دربها إلى فضاء الزمن الأول ما أنت إلا حلم مبدع للزمن المقبل تهدر في صدري أسراره يبين لي فيه الذي لا يبين أغنية إلى الوقت إنه الوقت وقت الحصار الذي لا يرى غير هذا الدم المتنقل بين الشوارع ملء البيوت الذي لا يرى غير هذا التفجر في جسد لا يرى وأقول لوجه جنوبي توجهت أنا توجهت أتبعك تمضي وأمضي إلي مثلما وتقود خطاي إلى كيفما وتوجه ناري إلى ما يزلزل يومئ لي ربما جسدانا هيكل واحد خطاي إلى بابه خطاها لم أرد مرة لم ترد مرة أن تكون مليكة عرشي أو أكون أسيرا غير أن جراحي في فلك الذاكرة أسرتني فلك كيفما دار بي حبي أراه في تراقيمه وخطاطاته وأشكاله نقطة الدائرة تفاصيل الكنيسة إشارة المسجد صوت بينهما تمر الحياة في حلب كمثل حديقة في جزيرة الوقت للتاريخ حروبه ووراءها أنقاض لا تحصى غير أن الخسائر مهما كانت غالية وعالية لم تكن في عصف الحياة وتحولاتها أكثر من غبار يداعب كاهل الأرض تتحرك شهوة الحياة وتتنفس تحت الأنقاض وفيما وراء الخسارة لا حاجز يقدر أن يحول دون شهقة الولادة أدونيس Thank you. في الغسق عندما يغلق الفضاء أبوابه على الوضوح تبدأ المدينة بفتح أبوابها على السر ما أسعد اللحظات التي تتيح للغامض أن يقرأ الواضح
أكمل القراءة أيها العابر. هنا كان العدل يسكن غالبا في هيئة سيف، هناك سهر الفكر غالبا في بيت يشبه السجن، هناك وهنا كان العقل يتقلب في إنبيخ الشرع كمثل قلب يراد له أن يخفق وحيدا في خوذة، وفي الهوامش كان الأمل كمثل طفل يوضع لحظة الولادة في صندوق مقفل. اسألوا الحجر، إنه هو الصامت الناطق الأفصح، لكن كل شيء في هذه المدينة يكاد أن يكون على الرغم من كل شيء جديرا بالحب. أغبط جميع أولئك الذين لا يزال الوقت أمامهم، أما أنا فشيطاني نفسه يكاد أن يشيخ. تحتاج إلى صاعقة تضرب أحشاءك لكي تهبط عميقا في كينونتك، لكي تعانق وحدتك فيما يحاصرك صخب العالم، لكي تبدد الغيوم التي تغطي عقلك وجسدك، الغيوم الآتية مما قبل من الآن، وتلك التي تفصل بينك وبين المجهول.
Kijk, nu bij zo'n officieel moment gaan we dan mee afronden. Ik hoop dat u een mentaal vetlaagje hebt gekregen tegen die barre winter. Dat zal in ieder geval wel zo zijn, denk ik. Ik wil daarom ook van harte iedereen bedanken die aan dit poëzieprogramma heeft meegewerkt. Sigrid Boetset, maar de hele ploeg die hier vanavond werkzaam is geweest. De techniek, alle mensen die zowel inhoudelijk als vormelijk hun best hebben gedaan. En jullie natuurlijk, jullie allemaal, jullie hebben het mooiste cadeau gegeven wat een mens een ander mens kan geven, dat is aandacht. En in het bijzonder wil ik de dichters danken. Jeroen van Rooij, ga maar even recht staan. Runa Svetlikova, Geert van Istendaal, Pieter Boskma, Maud van Hauwaert, Michael Kruger en Adonis. En in het bijzonder ook de muzikanten Reiner Voet, Wim Segers, Lieselotte Wilde, Guy Dano, Dick van der Harst, dankjewel. Ga de macht op een zachte manier in. Dankjewel.